Maar het is net alle jaar min. Voor de inwoners van de gemeente is er positief nieuws. De belasting gaat voor het vierde jaar op Riegen net omheeg. En de gemeente is vierde financieel zoen. Er binnen wel wat grote projecten in Snits die het bot op de begrutting drukken. Zo rint de verkeer van de huizen in Haringsmaland achter en in de Haukepoort is nog heel neer bouwd. De gemeentelijke groen wordt daar toch minder wurg, al is er lucht aan het eind van de tunnel. We merken dat de markt eindelijk weer wat positief aan het kantelen is. Dus meer belangstelling van publiek naar kavels. Maar het kan beter. En daarom houden we rekening met mogelijkerwijs die afwaardering. De grootste zorgen binnen de zorgtaken die de gemeente van 1 januari zo erbij krijgt. Maar nog maar een paar maanden te gaan is nog net bekend hoeveel geld beschikbaar is en om hoeveel mensen het gaat. Dat maakt het haast onmogelijk om zaken goed te regelen. Het maakt een wethouder financiën af en toe wel eens behoorlijk pissig, om het maar zo te zeggen. Pissig in die zin, je wilt heel graag helderheid naar je mensen in je eigen gemeente verschaffen. En als je dan merkt dat het Rijk achterblijft met informatie, is dat gewoon heel vervelend. De wethouder roept de drie kop om zo gauw mogelijk maar de cijfers te komen. Oors is het dreig om de zorgtaken over te nemen en daar binnen de mensen die het nedergaan de dupe van.